Hoe is het steld met de kwaliteit van de Friese showkorpsen? Een mooie gelegenheid om daarachter te komen wie Aron de Sneun in het Cambuurstadion. Daar kwamen sommige Friese showkorpsen bij elkaar om te oefenen, maar ik heb Sjentel leren wat ze van doel binnen te dwaan op het Wereldmuziekconcours in Kerkrade in juli. Evert van den Berg, wie daarbij? Mijn functie is veldorganisator en voor op- en afmarsen van de korpsen, van de mee. Regisseur, ja. Het programma is dat zo'n korpsen uit de noordelijke provincies de show laten zien om elkaar, met de instructie erbij voor het BMC in juli. Het is wel heel vroeg in de jaar nog, maar in de voorbereidingen moet je dit soort informatie broeken en daarom is het ontstaan van we kunnen van elkaar leren. En dat is belangrijk voor de leden en voor de instructie. Ik hou het even in de gaten en ik geef even een seintje door naar jullie. Jullie gaan wachten tot het welkomstwoord van de lady speaker. Die doet het verhaaltje even. Daarna krijg je een seintje van mij dat je op mag. We zijn blij met de inzet van hen allen en met de enorm prettige en kameraadschappelijke samenwerking tussen de korpsen. Zoals u op het programma kunt zien, verwachten we nu het eerste korps, Jong Advendo uit Sneek. Dit hartstikke best. Mooi op tijd alweer. Sintje erbij. Wat wil je nog meer? Altijd goed. Wat is het nut van deze middag voor je? Het leren van elkaar, hoe je een ander werkt en ik zie hoe je onze show doet. De spanning in er weer af. We krijgen nu Crescendo. De Bicycle Show Band. Die ben ik al overal geweest. In het buitenland, in Japan en het is folklore, hè? Ja, geweldig, ja. Wij zijn heel uniek. Ja? Ja. Wij zijn het enigste korps in de wereld die op een fiets muziceert. Is dat ook een handicap, wees eens eerlijk? Een handicap. Ja, je moet blazen en fietsen tegelijk, hè? Ja. En dan figureren. Dus dat valt net altijd in ta. Maar ja, oefening baart kunst. Dus. Het volgende korps dat u ziet optreden is de Bicycle Showband Crescendo Openda. Ja, Friesland die staat heel erg hoog aanstreven. Iedereen in Kerkrade op in Limburg die kent het Pasveerkorps, iedereen die kent het Venlo uit Sneek. En alle korps in Nederland die zien op naar het niveau van het Venlo en van Pasveer. Ik ben heel benieuwd naar het Pasveerkorps. Alle onder controle heb je? Helemaal geweldig, ja geweldig. Mooi hè, dit zo'n fietskorps. Echt wel. En op zo'n veld. Ja, ik vind het knap. Heel knap. Want wij denken, nee, ja, er moet nou wat gebeuren. Een beetje spanning erbij. En, maar goed, algemeen, ik denk dat we net ontevreden waren mee. En we gaan nog een aantal weken om rond te werken. En ik kom naar de puntjes op de i te zetten. En dan zien we zien wat wordt in Kerkrade. Dindua betekent door inspanning nuttig, door uitspanning aangenaam. Deze zijn klaar voor, ja. Dames en heren, we zijn nu klaar voor de opmars van het volgende korps.
Hey, je weet ook niet van wie die auto is, hè, die Griezen. Dat is een ideale opstelling inderdaad. Je bent de fotograaf van het korps? Ja, ik ben de fotograaf van het korps. Takostu. Ja, precies. Dat is tamboer, Dat kost je even. korps, studio. Ja, klopt. Ja. dat zeg je er net op. Hoe doen ze het? Goed. Ja, dat gaat goed. Dus de show zit er zo goed als in. En nou ja, we zullen het zien. Jawel, ja, die meiden ook, jullie hebben niks aan man. Dat vind ik wel. Het Vendo komt dan eerst en dan de pas weer nog en dan in de middag alweer om. Is het de eerste keer dat jullie weer buiten mogen spelen? De show voor het publiek? Dit is de eerste keer voor het publiek, ja. Plaats! Rust! Waar wacht je op, Huppie? Seintje. Ik wacht op Seintje van de jury, dat die klaar is. Of jury, een instructie dat die klaar is. Want die ben aan het lezen, even schreeuwen. Nou, als dat klaar is, dan kunnen we op. Nee, een mooie middihand, mooi droeg geweest. Wel koud, het is van nikkelen zowat, maar dat jouwt niks. Maar een mooie muzikale middag. Ik hoop dat ze er wat aan hebben. Dat ze elkaar fouten en goede dingen bezorgen. En dan, ja, dan moet het goed lukken. En juli is pas, dus het kan nog wel hier komen.